Hallo, ik ben Jana en vrijwilligster bij Repair Café. Ik werk met mijn naaimachine, doe ik voor u allen zo nodig de kleding die stukjes maken. Het zij een knoop aanzetten, een zoom in een broek of een zoom in een rok. Of als uw speelgoedbeer stuk is of als uw tas stuk is. Jana probeert het allemaal te maken. Maar van de tas geen leer, het moet wel stof zijn. Ik zie jullie graag op Repair Café.